was het wel zo, als je via de buitenbeentrap een melding maakte van hey, ik heb last van het onkruid, hè, of het voldoet niet meer aan de normen die de gemeente zelf stelt, dan kwamen ze dat vrijwel direct opruimen. En als je nou een appje stuurt, dan zeggen ze ja, biodiversiteit doen we niks aan. Het nieuwe groenbeleid van de gemeente is misschien goed voor de bijen, maar de mensen hebben er alleen maar nadeel van. Dat zeggen bewoners uit de Achtse Barrier. Ze vinden dat de leefbaarheid in hun wijk achteruit holt nu het onkruid langer zijn gang mag gaan. Hier hebben ze een paar maanden geleden, een maand of twee geleden gemaaid. En het oude gras is blijven liggen. En intussen staat het onkruid alweer zo hoog. En dat samen, dat geeft eigenlijk een heel verstorend beeld van de omgeving. En ik vind het gewoon jammer dat het niet bijgehouden wordt. Een tijdje geleden kwam de gemeente hier op een moment binnenrijden en haalde alle zand wat in de bak zat, haalde ze eruit. En vervolgens wordt er nieuwe zand ingegooid. En dan krijgen we dit. Het plantsoen was tot op vensterbankhoogte afgesnoeid. En nu doen ze alleen maar de voorste meter en de rest laten ze staan. En dat betekent gewoon dat de mensen die hier wonen totaal geen uitzicht meer hebben. Ja, we kijken tegen het groene aan. We kijken liever gewoon in de straat. Ja. Waarom? Ja, dan kan je ook zien wat er gebeurt. Of dat ze aan je auto zitten of in willen breken of weet ik veel wat dan ook. Je bent afgeschermd van de rest, dus ja. Maar je kijkt alleen maar tegen dat groene aan. Je kunt ook niet meer zwaaien naar de buurvrouw. Nee, want dat zie je ook niet. Nee, dat klopt. De gemeente spant zich al een paar jaar zichtbaar in om de biodiversiteit te verbeteren. Er wordt minder gesnoeid, zijn meer groenperken en de wilde bloemen lijken in de zomer de halve stad wel over te nemen. Op veel plekken is dat geen enkel probleem, maar hier beleven ze de maatregel toch anders. De intensiteit waarmee nou het onkruid zeg maar, in de wijk aanwezig is, ja, dat geeft mij gewoon een heel slecht gevoel eigenlijk. Leg eens uit, wat voor gevoel? Ja, of je niet gewaardeerd wordt door je gemeente. Ja. Wat zou u tegen de gemeente willen zeggen? Dat ze het beter moeten doen. Beter bij hem moeten houden. We moeten er natuurlijk wel iets voor over hebben met z'n allen, hè, om het milieu een beetje te redden. Ja, daar ben ik het wel mee eens, tuurlijk wel. De bijtjes moeten ook iets kunnen, ja. De gemeente meldt dat alle op- en aanmerkingen over het groenbeleid gemeld kunnen worden in de Buitenbeter-app. Het beleid om de biodiversiteit te stimuleren gaat voorlopig niet veranderen.